Nijmegen heeft er weer een brug bij. Een bruggetje over het verlengde Zeumke in de Stadswaard. Dat is een soort mini-nevengeul aan de centrumzijde van de stad, dicht bij de Oude Waalbrug. Vlakbij het nieuwe bruggetje ligt een andere Nijmeegse brug, het Ooipoortbruggetje over het Meertje, opgeleverd in 2013. De 7-jarige Sebastiaan Sap uit Graven bedacht de winnende naam voor de nieuwe brug. Het Zeumplankje. Want het water hier komt het van het Zeumke. En het is een lang, best een mooi lang plankje. En die naam mocht hij dan natuurlijk ook zelf onthullen. 1, 2. Het aantal bruggen bij de Waal is de afgelopen jaren snel gegroeid. En hoe heet die nou? De Oude Waalbrug is de bekendste natuurlijk. En dan is er de Spoorbrug en de nieuwe Stadsbrug, de Oversteek. Dat zijn er met de bruggetjes in de Stadswaard al 5. En bij Nevengulde Spiegelwaal zijn er ook nog eens 2 bijgekomen. De Lentloper en de Zalige Brug. En als fietsbrug de Snelbinder, die in 2004 tegen de Spoorbrug is geplakt, als aparte brug wordt meegeteld, zijn het er zelfs 8. Maar er is er maar 1 die het geluk heeft geopend te zijn door Sebastiaan.